Drugs en rock'n'roll, niemand kijkt er meer van op. Maar nu is het kennelijk ook cool om te rappen over echte medicijnen. Pijnstillers, kalmeringsmiddelen en antidepressiva. Rapper Lil Xan heeft zichzelf vernoemd naar het kalmeringsmiddel Xanax. Zijn debuutalbum noemde hij Total Xanarchy. I want to show y'all what mental illness really fucking looks like. I just did this to my car. Xanax, Valium, Prozac, Vicodin, Adderall, Oxycontin en Percocet. In sad rap komen dit soort pijnstillers, kalmeringsmiddelen, opiaten en antidepressiva voortdurend langs. En de muziek klinkt ook een beetje zoals de drugs voelen. Troebel en nevelig, alsof je onder water bent. Tyler, the Creator, was in 2011 de eerste in het liedje Janker. Sinds 2016 gaat het hard. Grote rappers als Kanye West, 2 Chainz, Migos, Future en Young Thug noemden Xanax. En ook Nederlandse artiesten doen mee. De trend valt niet toevallig samen met een opiatenepidemie in Amerika. Rappers maken muziek over wat ze op straat zien. De opkomst van de muziek loopt gelijk met oplopende cijfers van zelfmoord, depressie en burn-outs onder jongeren. De artiesten hebben het ook op social media over depressies en het gebruik van zware medicijnen. Ze krijgen lof omdat ze de mentale aandoeningen uit de taboesfeer halen. Maar ook kritiek omdat het zou lijken alsof het normaal is om voor de lol medicijnen te gebruiken. De 17-jarige rapper Lil Pump vierde zijn miljoenste volger op Instagram met een taart in de vorm van een gigantische Xanax-pil. Er zaten, schreef hij erbij, 500 tabletten in de taart. En het loopt niet altijd goed af. Rapper Lil Peep, die op Instagram heel open was over zijn drugsgebruik en depressie, plaatste een filmpje waarin hij Xanax-pillen in zijn mond liet vallen. Het leverde hem honderden duizenden likes op. Een dag later overleed hij aan een overdosis. Niemand greep in. Na zijn dood beloofden verschillende hiphoppers dat ze met Xanax gingen stoppen. Sommigen spraken zich uit tegen drugsgebruik. We gaan start a whole new wave and a whole new movement called Fuck Xanax. Zelfs Lil Xan zei in een interview dat hij zijn artiestennaam zou veranderen naar Diego, zijn echte voornaam. Yo, it's official, my name is now Diego. Zo ontstaat langzaam een tegencultuur tegen deze tegencultuur. Artiesten als Kendrick Lamar spreken zich nu uit tegen drugs en verdoving. Sad rap is nog altijd controversieel, maar wordt ook steeds meer mainstream. En dan gaan mensen zich er vanzelf weer tegen afzetten. In dit geval, de pillen door de playspoeler.